VVD is bij de Tweede Kamerverkiezingen ook in Flevoland als winnaar uit de bus gekomen. De partij van Mark Rutte kreeg in 5 van de 6 gemeenten de meeste stemmen. Maar, redacteur Rob Woning, is altijd een uitzondering in dit verhaal. Nou, dat klopt. Het gaat om Urk. Het is wel vaker een uitzondering als het gaat op het gebied van verkiezingen. Het viel mij ook op bijvoorbeeld. De opkomstcijfer op Urk is aanmerkelijk hoger. Daar is er dadelijk wat meer over. De SGP die scoort echt enorm op Urk. Die is zelfs geklommen. Meer dan de helft van de stemmen, 54%. Nou, dat betekent automatisch dat er voor de rest natuurlijk minder overblijft. Ja, dan is daarbij ook nog de PVV de tweede partij geworden. Okay. Forum derde. Dat is een heel afwijkend beeld ten opzichte van de rest van Flevoland. Dat ligt wat meer in lijn met wat we gisteravond al voorspeld kregen. En wat ook nu nog de stand van zaken is. Hè, D66 tweede partij. En VVD, zoals jij zei, eerste partij. Wat wel opvalt is dat de PVV ook in Flevoland het erg goed doet. Ja. En als je gemiddeld kijkt, dan heeft hij zelfs beter gedaan dan D66. En is D66 in Flevoland de derde partij geworden. Oh. Oké, maar kunnen we dat nader uitpellen per plaats? In de ene dorpstad is PVV dan de nummer 2 geworden en in de andere D66. Hoe is dat verdeeld? Even kijken hoor, want ik heb het overzicht hier voor mij. De PVV is als tweede geëindigd in Lelystad, Urk en Zeewolde. Ja. En in Dronten en Noordoostpolder is de VVD, is de CDA na de VVD het grootst. Okay. Dus uiteindelijk, als je kijkt, D66 doet het goed, is geklommen, maar moet in meerdere gemeenten toch een andere partij nog voor laten gaan. Oké, okay, dus als ik het zo hoor, dan is alleen in Almere D66 de tweede geworden dan. Dat is correct, ja. Zoals ik het nu gezien heb. Veel van die gevestigde partijen die verliezen, dat valt ook wel op. In Flevoland toch wat terrein, een procentje. En dat gaat dan vaak toch ten koste van ook nieuwkomers. Mm-hmm. Moet wel zeggen dat bijvoorbeeld D66 dan landelijk in is geklommen. En dus ook in bijvoorbeeld Almere en Lelystad wel gestegen is. Maar wat je ook duidelijk ziet is dat Forum voor Democratie toch wel oprukt. Ja, maar dat is natuurlijk landelijk ook een duidelijke winnaar. Hoe vertaalt zich dat naar deze provincie? Ja, je ziet als je dan kijkt naar de klimmers, dan zijn er een aantal van die partijen. Volt doet het ook in Flevoland op sommige plekken wel goed. Maar Forum echt opvallend beter. Derde partij, zoals ik zei, op Urk. De vierde partij in Lelystad. En ook in Almere. En op nummer 6 zijn ze geëindigd in Dronten en Zeewolde. Okay. Dus beginnen toch die andere gevestigde partijen te naderen. Ja, zou je dan... want er zijn best wel veel bezoekjes geweest van Thierry Baudet aan de provincie. Hij is op Urk geweest natuurlijk. Ja. Emmeloord. Lelystad was die volgens mij ook, hè? Zou je dat direct kunnen vertalen naar deze uitslag? Of is dat dan makkelijk? Ik denk dat je dat nooit kunt doen, maar dat heeft hem geen windeieren gelegd. Nee. Zeker op Urk zie je wel dat hij de derde partij is geworden. Daar zou je wel kunnen zeggen dat moet haast wel met elkaar te maken hebben. Ja. En toen moest hij nog eens naar de politie komen vlak voor de verkiezingen. Je weet hoe dat gaat. Zeg Rob, nog even over de opkomst. Urk, de hoogste? Ja, ik wou even de gemiddelde opkomst van Flevoland is 75%. En dat is minder dan 4 jaar geleden. Mm-hmm. En als je dan kijkt, hoe is dat dan tot stand gekomen? Nou, ik zei net Urk 91%. Daar zijn meer mensen gaan stemmen nog dan 4 jaar geleden. Maar als je dan kijkt naar Almere, daar is maar 71% van de mensen gaan stemmen. Ja, dat is natuurlijk wel de grootste gemeente. Mm-hmm. Dus daardoor wordt het gemiddelde opkomstpercentage in Flevoland wat lager dan wat je landelijk hoort. Landelijk is over de 80 en hier is het 75. Even kijken hoor. Andere gemeenten, Zeewolde 85%, Dronten 81%, Noordoostpolder 82%. Ja, ligt er allemaal wat meer op het gemiddelde. Ook in Lelystad is ook wat lager, 72% ook. Dus de grote gemeente is eigenlijk de opkomst wat lager dan gemiddeld en in de kleine wat groter. Ja. Ja, oké. Okay. Dan gaan we even terug naar het landelijke beeld. Mm-hmm. Want je hebt natuurlijk kandidaten uit Flevoland die al dan niet in de Kamer gaan komen. Nou, Ulis Elian, VVD, dat is wel zeker, hè? Dat is een gelopen race, denk ik. Want die hebben ruim meer dan 20 en hij staat ergens in de 20, toch, Leo? Ja. Dus dat is inderdaad een gelopen race. En andere kandidaten? Ik heb het niet helemaal paraat. Ik denk dat het voor sommige anderen... Kijk, als je bijvoorbeeld kijkt bij het CDA... in Noordoostpolder zag ik een aantal kandidaten... maar die staan echt helemaal onder de lijst. Ja, maar Leonie Vestering van de Partij voor de Dieren... die moet toch wel in de Kamer komen, lijkt me. Die stond op 3. Ja. Zover ben ik nog niet. Oh, zo ben ik nog niet. Daar loopt iets op je voor. Ja, nee, ik zat ook nog te kijken naar Toon van Dijk van de PVV. Maar dat gaat hem niet worden. Je gaat hem niet worden. Nee. Nee. Nou, weet je, als je dat lijstje compleet hebt, dan schuif je gewoon weer hier aan in de studio. Dat gaan we doen. Ja. Heb je verder nog cijfers voor nu? Nou, een paar opvallende dingen nog. Kijk, ik noem dan een aantal van die partijen die dan nieuw zijn en die het ook aardig doen. Maar wat dan weer heel, heel opvallend is ook, dat er ook partijen zijn die heel weinig stemmen krijgen. Wil ik er even uitpikken. Bijvoorbeeld de Partij van de Eenheid. Die heeft dan in
Zeewolde 1 stem gekregen. Ja. Oh. En Ubuntu, die hebben in Dronten en Zeewolde ook 1 stem gekregen. Dus dat is wel heel opvallend. Dat dan sommige van die partijen, hè, zoals Volt, gewoon best dat wel goed doen. Maar andere... Ja. Heb je nog gekeken naar Jezus leeft aan Zeewolde? Er was toch ook een link tussen? Heb ik niet. Heb je nog niet gekeken? Nee. Oké, okay, nou, dan gaan we naar de... Jezus leeft overigens ook nog wel aardig. Wat ik nog wel heel interessant vind, de verliezers. Want ik vond dat er landelijk gezien opvallend veel verliezers waren. Uh-huh. Nou ja, GroenLinks heeft natuurlijk flink ingeleverd. SP ook. Hoe is dat hier? Nou, wat je wel ziet is dat de SP... je vroeg net een bezoek van een fractie of een lijsttrekker aan een gemeente. Heeft dat invloed? Maar wat ik wel zie is dat als een partij ook in de gemeenteraad vertegenwoordigd is... dat soms ook wel invloed heeft op hoe dan uiteindelijk weer landelijk gestemd wordt. Kijk, de VVD op Urk bijvoorbeeld... daar is al een paar keer een poging gedaan om maar een afdeling van de grond te krijgen. Mensen zijn ook al wat actief, maar die krijgen eigenlijk heel weinig stemmen. Maar als je dan kijkt bijvoorbeeld in Almere, hè, waar de SP... toch al een tijd lang ook wel een redelijke rol speelt. Nou, die hebben dan nu ook best wel weer veel stemmen gekregen, ook landelijk. Okay. En dat geldt ook voor Dronten, waar toch een vrij actieve afdeling is. Ja, en dat zie ik hier en daar met GroenLinks ook wel. Zijn ze eigenlijk niet zo gezakt dus? Nee, wel gezakt, maar dan minder. Okay. Ja, dat is altijd een beetje wikken en wegen. Maar dat zeg ik, als een partij lokaal actief is... dan zie je daar toch ook bij de landelijke verkiezingen wel wat effect van. Ja. Daar dan toch relatief wat meer mensen op stemmen. Oké, en heb je wat dat betreft ook al cijfers van Noordoostpolder? SP iets gezakt, maar toch 5% van de stemmen bijvoorbeeld. GroenLinks is daar echt wel nog een stuk kleiner geworden. Okay. Ook het Forum is bijvoorbeeld in Noordoostpolder ook qua stemmen inmiddels groter dan GroenLinks. En dat is toch een partij die daar al de afgelopen 12 jaar wel heel actief ook zichtbaar is. Ja, dus dat is wel opvallend. Ja. Nou, dan heb je ons wel aardig bijgepraat, denk ik, voor nu. Nieuwe cijfers, die horen we graag van je als je ze hebt. Dat komt goed. Oké, Rob Woning, dank je wel.